Almere Haven is het oudste deel van Almere. Daar wordt druk gewerkt aan stadsvernieuwing. Niet alleen worden gebouwen en straten opgeknapt, maar ook aan de sociale kant van het stadsdeel wordt gewerkt. Havenaren kunnen geld krijgen voor hun idee, als het maar verbindend is. De nieuwe stichting Havenidee heeft een ton beschikbaar voor de beste ideeën. En komende zaterdag is de officiële aftrap. Patrick Fokker is zelf havenaar en hij is coördinator van het Havenidee. Heel goedemiddag. Goedemiddag. En gefeliciteerd natuurlijk met de nieuwe stichting Haven Idee, die jullie zaterdag dus officieel aftrappen. Gaat het trouwens door? Want er wordt heel veel afgelast momenteel door de corona. Ja, voor ons gaat het door. We houden rekening met de omstandigheden. Dus waar het eerst bedoeld was helemaal binnen te zijn, doen we nu. Het kan binnen en we hebben voor buiten hebben ook een gelegenheid gecreëerd. Ja. En laten we even inzoomen op Almere Haven. Inderdaad, ik zei het net, het oudste stadsdeel van Almere. Bewoners die willen er vaak helemaal niet meer weg. Ze zeggen, ja, dit is echt een dorp met echt een dorpsgevoel. Heb jij ook dat idee erbij? Ja, dat klopt. Weet je, met wie je ook over haven spreekt in de eerste, de tweede of de derde zin, het woord dorp wordt gebruikt. Ja. Het is het oudste deel. Het is daar ontstaan, er zit iets van die pioniersgeest zit erin, het is kleinschalig, het zit aan die andere kant van de A6. We hebben een mooi eigen centrum met mooie winkels, mooie specialisten en dergelijke. Het voelt echt als een dorp. Maar wat ze er ook altijd bij zeggen, er mag wel wat aan gebeuren. Dat klopt, want het bestaat ook over 40 jaar. Dus er mag wat gebeuren, er mag wat in die steden gebeuren. Er is die oude kern, hè, van mensen die er misschien van het begin af aan al zitten. Er komen nieuwe mensen bij, er komen nieuwe wijken tegenaan. Dus datgene wat er aan sociale verbinding is, dat mag je niet als vanzelfsprekend beschouwen. Dus ook goed om daar impuls aan te geven, initiatief te nemen om dat weer te versterken. Ja, aanstaande zaterdag wordt er een aftrap gegeven. Wat gaat er precies gebeuren? Wat we zaterdag gaan doen, alles wat we gaan doen met Stichting Havenidee, daarvan zeggen we, het moet verbindend en laagdrempelig zijn. Het is van havenaren voor havenaren in de breedte. Dus wat we zaterdag gaan doen, stel je er niet al te veel officieels bij voor. Er is een inloopmiddag van 2 tot 5. Om 2:30 hebben we met elkaar een wat officiëler moment. En ik hoop vooral dat zaterdag heel veel havenaren vanuit het winkelgebied even langskomen om kennis te maken met Havenidee. Even te luisteren wat het is. Even te kijken hoe zij kunnen bijdragen met ideeën. Of misschien wel in de organisatie. Lekker een kop chocolademelk meedrinken of een bekertje kluwijn. Vooral ook verbindend zijn met elkaar. Even kennis maken, even weer kletsen. Ja, maar de bedoeling is inderdaad dus dat mensen zelf met ideeën komen die sociale samenhang versterken, die het dorpsgevoel dus eigenlijk versterken. Wat voor soort ideeën zit je aan te denken? Wat zoeken jullie? Dat kan van alles en nog wat zijn. We hebben 3 soorten idee-categorieën. Een categorie tot €500, een categorie tussen de €500 en de €5000 en ook ideeën boven de €5000. Dus dat kunnen kleinschalige initiatieven zijn met je eigen wijk of je eigen buurtje. We gaan wat geld spenderen aan een Sinterklaasfeest voor een buurtje over 2 weken. Als iemand komt met het idee om een groot havenfeest te organiseren, dan gaan we er ook in mee. Dus het kan van klein tot groot zijn. Het kan in je eigen omgeving zijn, het kan voor je eigen doelgroep zijn, of het kan breed verbindend in Almere Haven breed zijn. Dus er kan eigenlijk heel veel in dit kader. Ja, er kan heel veel. Ja, dat klopt. En we hebben gezegd, die kleine ideeën, daar willen we ook niet zoveel administratief gedoe aan vastplakken. Kleine ideeën kunnen we snel keuzes over maken. Past het bij de beperkte spelregels? Is het verbindend? Alsjeblieft, ga je gang. Tot de grote ideeën, waarvan we hopen dat er meerdere gaan komen, daar gaan we een paar keer per jaar een keuze op maken. En daar willen we dan ook iets feestelijks van maken. Dus stel je voor dat er dan ook een aanloop is naar een avond of een dag waarin met elkaar keuze wordt gemaakt, met elkaar is met de havenaren, over op welk idee of welke ideeën gaan we ons geld nu daadwerkelijk zetten. En er zijn ook ideeën bij om havenaren erop te laten stemmen. Welk idee past nou het best bij ons? Waar willen wij mee aan de slag? Ja, je zei net al, het Sinterklaasfeest is al binnen als idee. Zijn er nog meer voorbeelden? Ja, dit is het eerste idee waar we daadwerkelijk van hebben gezegd, daar gaat geld naartoe. Er is een idee om, we hebben een kleinschalig buitentheater in De Hoven, een van de wijken. Daar willen we volgend jaar een programmering van 5 avonden of iets dergelijks voor verzorgen. Dat is een idee. Er is ook een idee om in een wijk een grote rond kerstmis
kerstbomen neer te zetten. Grote kerstbomen met kerstballen waar mensen hun eigen wensen en hun eigen ideeën voor de buurt weer in kunnen doen. En dat mondt dan uit in een feest rond de nieuwjaarsperiode. Ja. Er komen ideeën binnen over hoe je gezamenlijk met groen omgaat. Ik hoor het al die mensen in de haven zijn hartstikke creatief. Dat klopt. En dat mag nog creatiever en het mag nog breder. We willen heel graag echt in de breedte de havenaren bereiken. Ja. Nu hebben jullie 100.000 euro gekregen van de gemeente. Is dat een eenmalig bedrag of komt er een vervolg? Er komt een vervolg. Dus we hebben voor dit jaar geld gekregen. Ook voor volgend jaar is de aanvraag gedaan en is de verwachting dat dat komt. Waarbij we krijgen een startbudget van de gemeente. En we worden uitgedaagd om dat startbudget, om daar ook weer eigen fondsen bij te gaan vinden. Dus dat we straks niet 100.000 euro te besteden hebben, maar misschien wel 150.000 euro. Ja, het is eigenlijk al aardig op gang gekomen als ik het zo hoor. Ja, ik zie ook naast je hangen, goed idee, doe er iets mee. Dat is zo is dat. Dat is voor deze periode de slogan. We zijn nu net dus boven water gekomen. Zijn op meerdere manieren bezig met de communicatie. De website is in de lucht. www.havenidee.nl met een streepje tussen haven en idee. En we komen boven water. En dit is inderdaad de kreet naar de havenaren toe. Heb je een goed idee? Uit hem dan en we gaan ermee aan de slag. Prima. Komende zaterdag vanaf 14:00 kun je dus terecht met je ideeën in de bivak in Almere Haven. Meer informatie, nou ja, Patrick Fokker zei het net al, haven-idee.nl. En we horen er vast en zeker meer over als er meer ideeën binnen zijn, hè Patrick? Hartstikke goed, graag. Succes!